We zitten ook elke avond naar mensen te kijken die een moord gepleegd hebben, terwijl ik zeker weet dat die acteur toch met alle waarschijnlijkheid geen moordenaar is. Adam Pearson is acteur. En hij lijkt op de Elephant Man. Hij is er helemaal klaar mee dat invalide acteurs worden overgeslagen voor rollen die op hun lijf zijn geschreven. I do it every day. Where's my fucking Oscar? Hello. Hello. Welcome to the Cinema Museum. Thank you. Door een genetisch foutje groeien op zijn gezicht goedaardige tumoren. So here we have a lot of glamour portraits, because cinema, of course, was very glamorous. Yeah. And we have the book of the film, The Elephant Man, that was made. Cool. There are pictures of John Hurt being made up with the prosthetics. Oh, I hear it took hours. It must have done. Oh, they should have hired me. I'd have saved them so much time. De BBC is nu van plan om van deze filmklassieker een peperdure tv-serie te maken. Maar Adam Pearson werd niet eens gevraagd voor een auditie. De hoofdrol gaat naar deze acteur, Charlie Heaton. I don't think I had some kind of design right to that role. I don't think all disabled actors have design rights to disabled roles. I certainly think they are entitled to be auditioned and considered. And I think we have a long way to go as far as representation goes. Pearson breekt in 2014 door als acteur in de film Under the Skin met Scarlett Johansson. How's that? They wanted someone with a facial disfigurement. And the director, Jonathan Glazer, was adamant he wanted an actual person with a facial disfigurement. He didn't want to use makeup or prosthetics or any lazy crutches or shorthand. Authenticity was the name of the game. Didn't you mind being typecast? I think the key word there is cast. And because almost disabled actors are getting work, whether it's kind of typecasting or not. I think that's a good first step. Shannon Murray is actrice, zoals hier in de soap EastEnders. Ze werkt voor Visible, een agentschap dat uitsluitend acteurs met een handicap aan werk probeert te krijgen. I think it's very frustrating as a disabled actor and as a disabled viewer when you see roles in which the actor playing the character doesn't have the disability of that character, because you know there's very little authenticity in the portrayal, because most non-disabled actors, when playing disabled role, they play up the disability and they lose part of the character, which I think is a real shame. So you see them playing the disability, not the role. Acteur Bryan Cranston, bekend van Breaking Bad, kreeg recent kritiek over zich heen omdat hij de rol van een verlamde man speelt. I know for a lot of actors there is no greater challenge than playing disability. It's almost like trying to see if they can pull it off. You know, am I good enough to pull off being quadriplegic? You know, as actors, we're asked to be other people, to play other people. If I, as a straight older person, and I'm wealthy, I'm very fortunate. Does that mean I can't play a person who's not wealthy? Does that mean I can't play a homosexual? Does that mean I don't know. Where does the restriction apply? Where's the line for that? I think he's speaking from a place of privilege, where yes, he is a white, able-bodied, straight male who has a successful career and can pick and choose what roles he wants. How much longer are we going to keep doing this for? When we've moved to the point where we're not blacking up anymore. I mean, Laurence Olivier did it in 1965 as Othello, and by all accounts nailed it. Does that have a place in 2019? Absolutely not. Would you play a black man, Bryan Cranston? Maar vergis je niet, het vak van acteur is meer dan alleen leren hoe je in die rolstoel rijdt. Het is ook hoe doseer je zo'n rol, dat je gaandeweg als kijker er ingezogen wordt en mee gaat voelen met wat die man of vrouw beleeft. Dat is wel een vak apart. Johan Nijenhuis is een van de meest succesvolle filmmakers van ons land. Volgens hem moet de discussie over het inzetten van acteurs met een handicap of een bepaald kenmerk nog van de grond komen. De focus ligt heel erg op zit er voldoende kleur in. En dat is een terechte focus. 20% van de inwoners in dit land is niet hier geboren of heeft ouders uit een ander land. En iedereen hoort erbij. Dus het is terecht dat we daar eens een grote stap in zetten. Het inhuren van gehandicapt talent voor de lens is een marge-discussie in Nederland.
In Nijenhuis' laatste film, Verliefd op Cuba, zit een transgender personage. Toen heb ik wel meteen gezegd, dat moeten we door een transgender laten spelen. Anders is het ook een soort publieksbedrog. Als je die rol door een geboren vrouw laat spelen, dan zit je ook een beetje onzin te verkopen. Waarom? Want je kan toch ook acteren? Je kan acteren dat je transgender bent, maar transgender is ook nog vaak wel enige fysieke kenmerken. Als publiek zit je toch te kijken van, zij is ooit een man geweest. Als je doet alsof dat niet bestaat, dat is dan toch wel heel erg vals spelen. Dat voelt dan toch als een blank acteur, zwart schminken. Parties you don't use are parties you can do without. I got rid of the parties I don't need. Vindt u dat als er een homoseksuele rol is in een film, dat die ook gespeeld moet worden door een homoseksueel iemand? Nee, stel je voor zeg dat ook dat een verplichting wordt. Ja. Authenticiteit? Authenticiteit helpt soms, maar we zitten ook vaak genoeg naar moeders te kijken op film die zelf nog nooit een kind hebben gehad. En we zitten ook elke avond naar mensen te kijken die een moord gepleegd hebben, terwijl ik zeker weet dat die acteur toch met alle waarschijnlijkheid geen moordenaar is. Acteren is een vak, maar we maken films in Nederland van rond de 2,5 miljoen euro. Dat is een hoop geld. En degene die voor de lens staat, is degene waar we 90 minuten naar zitten te kijken. En die moet dat wel echt goed kunnen. En het wordt alleen maar terugverdiend als je 1 of 2 bekende namen erin hebt zitten. I'm by no means ignorant to the economic truths of Hollywood. That you need name actors to sell films. But I also think that argument very much puts the cart before the horse. Because unless you give disabled actors the opportunities to get on camera and hone and practice their craft and become big names, how is it going to change? And I don't want to go too far the other way either. What I'm not saying for a second is only disabled actors can play disabled roles, because that's positive discrimination, which is still discrimination. What I'm advocating for entirely is equality of opportunity, getting disabled actors in the room to audition and hone and practice their craft. Just meet with us, cast us, see what we can bring. That's it, it's that simple.